Doet Minke in verwachting wie van haar eerste zoon, kocht ze alles wat op de bekende baby-uitzetlisten stie. Maar na de bevalling kreeg ze van de kraamverzorgster een onverwachte boodschap. Ze zei al vrij snel van, goh, Minke, dit hier is net hoeven te keerpje en dat hier is net hoeven te keerpje. En dat op een gegeven moment dacht ik, nou vrouw, oh ja, hartstikke leuk en aardig, maar al mijn hormonale toestand dacht ik, nou, ik heb wel mijn best doen om alles te verzamelen. En je bent onzeker, dus je moet graag goed doen. Maar ik hier er al veel doeken om de wasseline te hangen. Ik denk, je kijkt heel extreem om een skiermeidje, maar dat wie ik uiteindelijk echt fiestevolle. Minke richtte daarom haar eigen bedrijf Babybundel op. Ze besefte dat het voor elke situatie bot verschilt wat voor goed als je echt nodig hebben van je bandje. Ouders die kennen hun situaties, dus de vraag begint ik van hoe ziet je leven eruit? Wat voor budget heb je hem te besteden? Is dit in eerste bandje of misschien in tweede of misschien zelfs in verwachting van tweeling? Dus die houdt elke week mij die bij van, nou, du bent nou misschien 20 weken zwanger, hast nou dit en dit nodig, volgens die lijst wat mijn pa invult haar dan digitaal, is dit uw advies? Het bedrijf bestaat intussen zo'n 2,5 jaar en om ophouden zal Minke voor eerst net gauw denken. Mijn uiteindelijke doel is, ik wil vrouwen gewoon helpen. Ik vind, ik mag van geluk spreken dat we het hartstikke goed hebben. We werken direct heel goed van. Maar ik weet dat er ook vrouwen binnen die in heel andere situaties zitten en die het minder te besteden hebben. En dan vind ik dat die ook recht hebben op een eerlijk advies wat bij hun past. Ik vind het eigenlijk dat merken soms een beetje misbruik maakt van de onzekerheid die vrouwen hebben. Je wilt graag goed doen en daardoor juist een te volle yield uit en hij te volle onnodige onkopen dingen. Het is echt totaal niet duurzaam. Dus mijn grootste missie is eigenlijk dat ik vrouwen help om de juiste omkopen te doen en rust te bieden in een situatie die voor hun heel erg, verorend is.